meters aftellen. En je weet dat je wereldkampioen bent. En we willen zo graag het veld inrennen. En dat mogen we. En dat is echt een ontlading gewoon met het team. En we hebben het zo verdiend met het team. Het is echt super. Ja, jullie vieren het allemaal al terwijl het nog niet eens officieel afgelopen was. Nee, daarom liep volgens mij al het veld in terwijl het nog 10 seconden was of zo. Maar dat boeit ons niet. Ja, dat is zo mooi. Ja, geen woorden. Wereldkampioen, hoe voelt dat? Ja, super. Echt super. Ik kan het helaas nog niet geloven en niet bevatten, maar het is zo gaaf, zo gaaf. En wat een wedstrijd was het, hè? Had je het verwacht dat het eigenlijk relatief gezien zo makkelijk ging? Nou ja, makkelijk gaat het nooit. Het is 2-0 geworden en ze hebben echt wel wat kansen gehad. Joyce staat als een huis in die goal en ja, we hebben gevochten als leeuwen en we zijn fucking wereldkampioen. Oh man, dat is zo gaaf. Ja, dat is echt kicken. Dat is waar we zo lang voor getraind hebben. Dit was het eindelijke doel om hier in het ADO-stadion in Den Haag, in Nederland, met al die oranje fans om kampioen te worden. En dat is gelukt. Heel gaaf. Ja, 4 jaar geleden hebben we de finale verloren in het Hof van de Leeuw. En om dan hier met de cup te staan in ons eigen land, met alle supporters die achter ons stonden, dat is bijna niet te beschrijven. Het is zo ongelooflijk mooi. Bizar, zo blij, trots, zo'n mooi gevoel. 2 weken lang dominant hockey laten zien. En laten zien dat wij de rechte kampioen zijn. En ik ben trots op het team met de prestatie die we hebben neergezet. Echt in eigen land wereldkampioen worden. Dat is te gek. Hoe gaan jullie het vieren vanavond? Ja, ik heb eigenlijk geen idee, joh. Ik ga zo lekker drankje drinken, denk ik. Ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar het wordt zeker weten een dolle boel. Dat kan ik wel verklappen. Maar ja, wat op trip gebeurt of op toernooi, dat blijft altijd geheim.